Dames en heren, welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Dossian, Tim Nolzagen. We gaan vandaag First Dates kijken. Oh, wacht, nee. Oké, we gaan geen First Dates kijken. Als goed scannen je First Dates van NPO. En NPO dacht, hé, hoe kunnen we First Dates nog ongemakkelijker maken? Door op je eerste date op iemands slaapkamer te zitten. Ja, dat is top. Nu zie ik dat ik hier 6 maanden te laat ben om te reageren. Maar goed, weet je, ik heb nog niet op gereageerd. Ik heb hier voor een andere aflevering gekeken en het was best wel ongemakkelijk. Dus gaan we even kijken hoe ongemakkelijk het hier wordt. Ik doe lekker mijn headset op. Wij nu kinderen zouden laten krijgen en je moet uitleggen dat je mee hebt gedaan aan een datingprogramma van Pound. Nee, ik denk niet eens dat het een van de ergste dingen is. Je hebt bijvoorbeeld mensen die laten tegen hun eigen kinderen, yo, ik heb mijn vrouw of man ontmoet op Hubo. Ja, weet je, het kan allemaal, boeien. Slaapkamer dates. De dating show die gelijk de slaapkamer induikt. Bro, kijk die camera's, man. Ik ga Yusu niet liegen, bro. Zo'n camera. Kijk, ik weet dat dat filmcamera's zijn, maar dat ding beweegt ook gewoon mee. Is echt gewoon wel creepy als er gewoon een camera is meebeweegt terwijl je gewoon op een date zit, weet je. Dat is best wel ongemakkelijk. Maar goed, je gaat waarschijnlijk niet met vijf van die cameramannen daar staan en dan alles filmen. Dat zou niet goed zijn. Konden ze even niet een andere camera fixen of zo? Ik weet niet welke winkels ze die hebben gejat, maar goddamn, kon ze niet even een kleinere vinden. Maar een blind date. Gewoon bij je thuis. Hup, direct de slaapkamer in. Waar Leon op ons wacht. Hoi. Hoi. Kom maar naar binnen. Deze creatieve jongen heeft bijzondere dingen in zijn slaap. Bro, dit begint nu al slecht, taal. Ik ga niet liegen, man. De eerste 3 seconden en je ziet toch gelijk in je kamer. Een bordje zoals dat in je kamer hebben, niet de beste eerste indruk. Maar misschien is het wel een goed innerlijk, je weet het nooit, hè. Hopelijk schrikt dat zijn date straks niet af. Je ziet er toch een beetje zenuwachtig uit, Leon. Ja, dat ben ik ook wel, maar ja, wie laat er nou een random persoon je huis binnen dan? Ja, ik heb voor het laatste zwerf met de huis ingelaten, dus ja, weet je, kan allemaal. Gezet door haar moeder. Doet ze dat bij al jouw dates? Dit is eigenlijk mijn eerste date ooit, dus voor haar om de eerste keer dat ze me afzet. Zo, dat is lekker. De eerste date. Eerste date en gelijk op een f***ing slaapkamer houden. Ah. Smash. Hoi. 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 Dakar. Het is toch wel gek om bij iemand thuis te komen. Zomaar, ja. Waar kom je vandaan dan? Zwolle. Zwolle? Ja, dus... Oh, chill. Nou, welkom in de chaos. Jezus. Dit is echt zo'n guy wat ik eigenlijk zou verwachten die een anime pose weer op zijn achtergrond deed, weet je wel. Het scheelt gewoon maag die gewoon nog nooit een vrouw heeft aange... It was at this moment. Nou, en Yusuf bijna mijn spiegel houden. Nou, welkom in de chaos van mijn kamer. Ja. Nice, ja. Je zag gewoon aan de hoofd dat ze gewoon niks wisten zeggen erover die kamer. Ze dacht echt... Je zag gewoon de ongemakkelijkheid. Oh, no. Heb je broers en zussen? Ik heb een zusje. Die is 17. Ja. En jij? Ja, ik ben zelf 18 en ik heb ook een zusje van 17. Oh, cool. Hoe oud ben jij? Ik ben 19. Ja. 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 hij wist gewoon niks meer te zeggen. Hij zei dus van, heb jij ook een zusje van 17? Nee, maar je hebt ook een zusje van 17. Ik ben normaal, vriend. Ja, cool. Ja. Schrek dit. Bro, wat is zijn vocabulaire, man? Het is zo'n woordenboek voor jongeren, weet je wel. Ja, wat zijn standaardwoorden die jongeren gebruiken? Cool, ja, gek dit. Nice, man, ja, ja. Alsof hij met zijn bureau aan praat. Maar misschien is hij nerveus, hè, weet je. Ze doen ook hun best. Ja, en wat is dan de reden waarom je dan opgeeft? Eigenlijk is dit mijn eerste date. Ooit. En dit sprak me gewoon heel erg aan omdat het zeg maar iets nieuws is. Gewoon iets unieks. En daar heb ik wel behoefte aan. Ja. Oké, je eerste date en je doet dit gelijk. Dan weet je, voor de volgende keer kan het alleen maar beter. Ik kwam soms sinds kinds af aan al bij theater. Dat is zeg maar echt met de oplepel erin gekomen, zeg maar. Ze heeft iets met theater of ze werkt dus in een theater, dacht ik. Oh, cool. Oké, dit is interessant. Ander woord. Ik speel theater, dus ja, niet gek. Dat ik zie je een match inderdaad. Ik zie. Maar je hebt trouwens een hele stikke naam. Dank je. Hoe kom je nou tot die naam? Nee, mijn ouders hebben die gegeven, I don't know. Stijn heb je zeg maar de Dakar Rally. Toen zei mijn vader, ja, wat vind je van de naam Dakar? En toen zei mijn moeder, nou, dat heeft al wat. Crazy. Dus, heet er iemand Dakar? We hebben nog een populair. Voeg hem toe tot het woordenboek. Crazy, bro. Kijk, ik heb zeg maar vorig jaar heb ik een voorstelling gespeeld als clown. En er is zeg maar een bepaalde ideologie over de paradoxale trieste clown. En dat houdt eigenlijk in dat je... Wat hij net ook zei, dan ga je geen indruk maken op een meid houden. De clown, en dat houdt eigenlijk in dat je humor gebruikt als coping. Dus als... Ja, ken je dat? Jazeker. Ken je dat echt? Ja, oh shit, oké. Laat me zitten. Hij maakt wel indruk mee. Oké, ja, ik moet even wat leren van Leon, denk ik. Oké, my bad. Leon, you're the goat, bro. Ik heb het gevoel dat dat best wel iets is wat mensen weten. Of... Maar dus langzaam in die voorstelling ging ik tot transformatie, tot die clown. En ik wil dit wel even aandoen. Want eerlijk, ik ben eigenlijk wel een soort van clown, of ik nou dit wel draag of niet. Alleen die zelfspot is goed, man. Zelfspot is goed. Het is goed om het goed te hebben. En dat was het einde van de voorstelling. Toen liep iedereen de zaal uit en ik lag gewoon zo. Dat was het einde. Ja, dat was wel vet.
Mijn maatje ligt gewoon op de grond. Hij zegt, ja, dat is wel vet, man. Ja, dat is wel vet, man. Ja, ik heb echt een topleven. Ja, ik heb het leven bereikt. Het is echt wel gewoon, ik ben gelukkig. It was at this moment. Je weet toch wel, als er een ongemakkelijke stilte is, probeert altijd één iemand zeg maar, de stilte op te vullen. Ja. Ja, weet je. Maar heb jij die nieuwe update op de weerapp gezien, of niet? Je bent in mijn kamer en dan kijk je rond. Is er niet één ding waarvan je denkt van, oh, wow, deze guy spoort niet. Hij heeft een bordje met hoer in zijn kamer hangen. Eén, er zijn wel een aantal dingen in je kamer die wel echt gewoon heel uniek zijn. Gewoon. Maar weet je, maakt niet uit, weet je. Het is een fase, het is een fase. Dat verbaast me niet zoveel bij een jongen van 18. Hey, ik ga niet liegen, bro. Toen ik 18 was, had ik geen bordje met hoer en al die random shit in mijn kamer liggen, jongen. Volgens mij ben ik gewoon abnormaal. Hey, voor iedereen die 18 is, of 18 wordt, of 18 was geweest. Ziet jouw kamer er zo uit? Zoek help. Ga naar een psycholoog. Bel 113. Nee, oké. Okay, leg uit. Er zit vast iets achter, weet je wel. Gewoon iets persoonlijks. Dan denk ze van, nou, het hangt er, weet je wel. Dus er gaat achter. Oké. Ja. Ik denk echt niet zo snel vooroordelen. Oké. Dat is goed om te hebben. Hey, die meid is wel een green flag, ouwe. Geen vooroordelen hebben. Die heb ik wel, namelijk. Eigenlijk ben ik gewoon een theaterhoer. Dat is eigenlijk gewoon wat het is. En daar ben ik gewoon heel eerlijk in. Ik zat ook zo te twijfelen, moet ik het weghalen? Maar je zei er gewoon niks over. Vond ik wel vet. Nee, ik ga niet liegen. Ik vind ze wel schattig, man. Ze zijn wel lief bij elkaar. Yo, hoor je mij? Ja, ik hoor je. Het is nu gaande, zeg maar. Ze is nu naar de wc. Het is nu gaande, man. My man is about to get some game, jongens. Hij gaat zo meteen even wat laten zien, vriend. Heb je nog tips? Ja, gewoon je best doen. Ja, gewoon mijn best doen, bro. Wat is het voor tip? Hey, ik moet weer gaan, man. Ik moet gaan. Hey, ik vind ze allemaal echt wel cute, man. Dit is echt wel een goede match. Hey, Leon, de car. Als jullie deze video zien, update me even. Of jullie bij elkaar zijn, anders weet je, geloof ik niet meer in echte liefde in jouw leven. Wie was je aan het bellen? Ja, een vriend van mij. Maar hij heeft geen tip. Ik dacht eigenlijk dat ik het helemaal voor elkaar had. Ik weet niet zoveel sushi uit. Ja. Ja. Ik hoor een lichte twijfel. Als er vis in zit dan. Ben je vegetariër? Veganistisch. Veganistisch? Ja. Bro, kijk die paniek in zijn ogen, man. Homie was naar, bro. Veganistisch? Nee, ik ben klaar. Is over. Ik weet het niet, het is gewoon klaar. De paniek in zijn ogen? Nee, bro. Het is geen match meer. Nee. Is veganistisch? Ja. Geen dierlijke producten. Wow. Ja. Bro, hoe die wow deed, bro. Die guy, ik denk, komt van een heel ander tijdperk of zo. What the f***? Is het wel mens, denkt hij? Ja, ik heb er respect voor, maar nu voel ik me wel schuldig dat ik dan sushi ga halen. En dan kan je alleen die komkommer sushi eten. Maar die komkommer sushi, ja, is oké, maar... Ah, is lief. Ik doe er nu moeilijk over. Ik ben geen... Ja, oké, ja, ik haal het toch op. Maar je hebt soms van die mensen die picky eaters zijn. Hé, ik zweer het je. Ik vraag me af, wat eten zij überhaupt wel dan, weet je wel? Nou, ik heb het klaar. Gelukkig zit er komkommer bij. Hey, gelukkig zit er komkommer bij, bro. Anders kon je gewoon niks eten. Anders moet ik maar gewoon even snel uit de moestuis plukken, maat. Wat is er? Nee, niks. Ja, ze zijn droog. Ze zijn niet lekker. Het gaat toch om het idee? Het gaat om het idee, ja. Je doet je best, maatje. Je doet je best. Hé, hey, ik heb je dat wel. Je doet je best. Hey, ik ben trots op je, maat. Ja, ik vond het leuk. Ik ook. Ja, ik weet niet of ik de hele tijd een date-idee had of zo. Maar dat is misschien ook niet nodig, per se. Gewoon elkaar leren kennen, sowieso. Ja. Oh, hij is niet al gefredzoned. Nee! Als een meid dan dat toch wel lekker zegt. Oh, my lord. Wat doet mijn homie Leon vies nu? Nu heb ik echt gewoon medelijden met mijn Leon. Ik vond het wel eng of zo, maar ja, je bent gewoon hartstikke lief. Laat een keer naar een stuk theater gaan of zo, zou ik zeggen. Dat lijkt me ook leuk. Zullen we dan nummers uitwisselen? Ja, tuurlijk. Let's go. Hey, dat was wel smooth ass, man. Ik ga niet liegen. Leon heeft even zijn move gegooid. Even samen naar het theater. En dan Netflix en chillen na. Ja. Woe! En het is gewoon media. Let's go. TV. Brandon chapt gewoon nog die sushi, jongen. Hij heeft honger, jongen. Als je tot het einde hebt gehaald, je bent een legend. Leuk dat je nog kijkt. Like nog even de video, volg me eventjes. We hebben bijna de 100k behaald. En ik zie jullie de volgende keer. Ciao!